KAP start met een project voor de uitbreiding van de vertrekterminal. Dat is belangrijk nieuws omdat er heel veel gevlogen wordt op Curaçao. En het feit dat in de afgelopen periode er een recordbrekende groei in het passagiersaantallen kon worden gemeten, is het ook belangrijk dat de luchthaven zich verder uitbreidt. Dat wordt gedaan door Curaçao Airport Partners, dat is de exploitant van Curaçao International Airport, in samenwerking met Curaçao Airport Holding. Nou, voor de passagiers zal er in ieder geval voor de rest van het jaar duidelijk zijn dat er gewerkt wordt. Maar gedurende het jaar zullen er ook verbeteringen zichtbaar zijn, waaronder een uitbreiding van de vertrekterminal, extra barcode-lezers voor boardingpassen, bredere toegankelijke unit die beter geschikt is voor rolstoelgebruikers en infrastructurele voorbereidingen voor de toekomstige uitbreidingen van de e-gates door het ministerie van Justitie. Op die manier moet het luchthaven, dit is de eerste fase, beter uitgerust zijn voor de grote hoeveelheid passagiers die we elk jaar moeten verwerken.